Welcome. Alright, so, dames en heren, this is de lezing voor de week 12. So, op maandag komen jullie achter dat de Romney of boodschap, the person is zeer devious. This person is a liar, okay? This Romney of boodschap, the man is een leugenaar. Mensen nou komen achter hoe ziek this person is. Mensen is nou achter gekomen hoe zeer disturbed deze Ramli of boodschappenman is. Dus maandag komen jullie achter te horen dingen. Deze person is kapot samen met de dame. Mensen nou recognize dat deze man sprak de waarheid niet. So here, sommige van jullie hebben een vijand. Okay. Some of jullie komen achter dat je hebt een vrouw. Dat is je grootste vijand. Moeilijkheid is hier. Mensen krijgen inzicht. Mensen hebben inzicht. Mensen hebben evidence. Mensen hebben data on a group of mensen that co-create some sort of a chaos, crimes, fraud. Okay. And it have mee te maken met reisdocumentatie and that sort of a thing. En Hind is hier omdat een moeder of een vrouw, het is zoiets als deze vrouw, haar ouders zijn dood en haar huis was ingebroken in Nederland. En mensen ook komen achter dat de Ramli of boodschappenman was degene dat in de vrouwhuis ingebroken en had haar familie data en informatie vanuit het buitenland. Dus zeg maar dat die vrouwfamilie woont in het buitenland in Amerika, Canada, dat soort van situatie. Maar meer richting Noord-Amerika. De man heeft de vrouw informatie geregistreerd en gebruikt iemand anders in Nederlands te leven daaronder. Dus mensen gaan nou recognize Jezus Christus, maar de vrouw is nou 20 jaar dood. Dus mensen gaan nou recognize wanneer de vrouw was in Nederland geregistreerd en recognize dat die man verbruikt de vrouw, dode moeder informatie. Dus dat is een grote ding, want nu een onderzoek is aan de plaats, omdat mensen zitten zoeken en mensen recognize, nee, deze persoon is dood. Deze persoon is dood in Florida voor over 20 jaar, dus hoe kan deze persoon leven in Nederland? En zo komen mensen dat die man heeft in de vrouwhuis ingebroken en heeft de vrouw doodmoeder data en informatie verbruikt om zijn vrouw te geven of een andere vrouw te geven. En de mensen leven onder de dode vrouw moederinformatie in Nederlands. Dat is leugens en deceptiveness. Mensen gaan really recognize hoe zeer sick een Ramli of boodschappenman is. Dan let op voor look mensen. Mensen nou recognize dat de tweelingvrouw sprak de waarheid niet. Mensen hebben inzicht en informatie dat een tweelingvrouw en een weeskal en een watermanvrouw sprak de waarheid niet. Dus jullie op woensdag of ergens in de week kom je achter. Deze vrouw kon best wel in de some sort of a legalities of deze vrouw heeft gewoon je data en informatie verbruikt om even achter te komen wie je bent, dat soort van ding. En die gaat het klappen dik. Oké? Mensen gaat echt komen dat een vriend of een kennis van jullie heeft je informatie, je data aan een vrouw en advocaat gegeven en probeer dat advocaat some sort of a reisdocument voor iemand anders om te creëren en die laat het even gaan om de persoon te pakken. Zodra die komt achter wie was de source van het en wie heeft het gecreëerd. Dus een eind is hier en voor sommigen van jullie iemand wordt dood. Je krijgt over some sort of a dood in deze week, oké. Twice the energy van doden. En wat een weeskal of een Romley of boodschap person
voor wat een weeskal of tweelingperson wordt overlijden. Mensen nou recognize met tekst, break en communicatie. Wie was degene dat had spyware op je computer gezeten? Mensen nou recognize dat een advocaat is te ver over de grens gegaan om spyware aan je laptop om te zetten. Mensen is nou achtergekomen wie deze waterman, weeskal of tweeling is en was, dat hebben iemand gelaten, some sort of a spyware op je telefoon gezeten. Okay? Een vriend is nou op zoek naar some sort of a financial help. Moeilijkheid. Een vriend is under some sort of a financial moeilijkheid. Aarde mensen, het is niet jouw probleem. En de reden, aarde mensen, waarom is niet jouw probleem? En aarde mensen, ik weet het, wij zijn zoiets als, ja, we helpen de persoon of zo. Nee, deze persoon moet je niet helpen. Deze persoon was echt niet goed. Deze persoon had slecht over jou geroddeld, slecht over jou gepraat, over jou, slechte dingen gezegd. Dat was niet waar. Als je ziet, mensen is in zoveel diepe financiële problemen is dat de mensen was niet eerlijk. Hoe ze komen aan zijn geld is niet op een eerlijke manier. Hoe ze hebben mensen opgelikt, oké? Als je recognize opgelikt mensen is altijd in financiële problemen. En dit is iemand dat opgelikt mensen loopt weg en nou zijn karma is aan het draaien, oké? En daar zijn dingen dat jullie harde mensen is en weet niet over deze zus, broer of een vriend of een kennis. Deze mensen hebben heel veel mensen opgelikt dat jullie van niet van op de hoogte, oké? Dus laat deze persoon in zijn problemen, zijn financiële problemen. Er is heel veel jaloezie dat komt van deze persoon. Als ik jullie waren, ik zal jullie even afzetten of deze persoon zetten weg. Weet je, laat deze persoon niet. Je hebt geen tijd voor deze persoon, oké? Aarde mensen is jou om te beschermen jezelf, omdat deze persoon is niet eerlijk en oprecht, oké? Deze persoon is een oneerlijke persoon. Deze persoon verbruikt mensen. Deze persoon heeft geen loyalty of iets naar een ander. Deze persoon is zelfabsorbent, oké? En daarom. Nou, heel veel van jullie, en het direct eind komt voor een vrouw. Dit is een waterman, weeskal of tweelingvrouw. Deze vrouw en een man. Een man, dat is je grootste vijand. Deze vrouw en deze man wordt kapot. Mensen nou recognize dat een man, dat is jullie grootste vijand. En een waterman, weeskal of tweelingvrouw. Sorry, had de waarheid niet gesproken. Nee. Die twee mensen, als ze zijn een koppel, of ze zijn geen koppel, of wat. Deze mensen zijn niet eerlijk, oké? Deze mensen zijn echt niet eerlijk. Sommige van jullie wees voorzichtig als je hebt een kennis of een familielid, dat is een waterman, weeskal of tweeling. Deze persoon is in een relatie. Zij en haar man is jaloers van jullie. Dus is een waterman, weeskal of tweeling vrouw en haar man die haat jullie, oké? Sommige van jullie komen achter dat wat de waterman vrouw heeft gedaan. Een waterman vrouw en een man is je grootste vijand. En de reden waarom, die heeft best wel jaloezie naar jou naartoe. Dat is de moon in waterman, oké? En jullie gaat nou achterkomen dat een waterman en zijn advocaat of een waterman creëert some sort of a probleem. Een waterman en zijn advocaat creëert some sort of a issue en problemen. En het komt door jaloezie. En voor deze vrouw, omdat deze vrouw is nou in groot problemen. Deze vrouw had collaboreerd met je male vijand om iets te doen. En nou, die twee zijn kapot. Dus er is huge problemen, omdat de problemen ligt
Dat een vriend of een kennis is financially drained en deze persoon wil bij jou komen om af te keren hij of zijn emotional instability. En voor sommigen van jullie zijn zoiets als nee, sorry. Je overkomt de leugens en deceptiveness of een waterman, weeskal of tweeling. Oké, een waterman, weeskal of tweeling sprak niet de waarheid. Je komt daarachter, oké? En netwerk connect, probeer jou. Jij hebt een grootste vijand. En we zien niet wie echt de vijand is, maar je hebt een grootste vijand. Voor sommigen van jullie is een vrouw. En dat vrouw kan een waterman, weeskal of tweeling. Is je grootste vijand. Deze vrouw samen met de groepen mensen probeer je onder de grond te halen. Maar ja, het is niet gelukt, oké? Communicatie, wat een waterman, weeskal of tweeling zit over jou om te vertellen. Deze vrouw, er is iets over deze watermanvrouw. Deze watermanvrouw samen met een ander man of iemand, die heeft zoiets als some sort of a haat tegen jou. En voor jou, jij bent zoiets als zoek mezelf uit, weet je. Je moet het zelf weten. Zoek mezelf uit. Ik heb hier geen issue met jou. Jij hebt een issue met mij. Dus ik zie dat. Maar een eind is hier naar iets. Want er is zoiets als wat mijn weeskal of tweelingvrouw heeft some sort of a haat tegen jou. It's like deze vrouw en een man. There's some sort of a jaloezie, weet je. En jullie andere mensen is zoiets als, ja, ik ken je niet van Adams. Wat heb je, weet je? En jij bent zoiets als, hey, zoek me uit. Maar het is zoiets als, je voelt het, je ziet het. Maar je denkt, ja, je moet het zelf weten, weet je. Dus voor jou, het is zoiets als, ja, iedereen heeft zijn issue. Het is iemand dat have some issue. En dat is het. Je denkt, ja, als there is such a issue, a probleem of wat, weet je waarom zeg je niet wat is aan de hand? Maar het is zoiets als, maar een eind komt voor deze vrouw, want ik weet niet precies wat is het. Maar het is zoiets als deze vrouw en een man, die hebben zoveel jaloezie, zoveel haat naar jou, some sort of a contract of iets wat je heeft. Deze persoon heeft some sort of a jaloezie. En it is so it says, hey, ja, ik kan je niet helpen. Oké, ik weet niet wat is de haat dat je heeft tegen mij. Dus iemand heeft niet de waarheid gesproken, some sort of a telefoongesprek, some sort of a messagegesprek wordt opgeleverd. Mensen recognize dat waterman, weeskal of tweelingvrouw samen met een man have some sort of a heart. En je komt achter, ik weet niet als deze person zijn koppel of deze person zijn, maar er is some sort of a heart. En jaloezie is meer, ja, haat en jaloezie is precies hetzelfde. Dus aarde mensen, wees voorzichtig wie deze person is. Sommigen van jullie is echt een vrouw, een waterman, weeskal of tweeling. En een eind is hier voor deze vrouw. Omdat deze vrouw en een man is je grootste vijand. Maar het is zoiets als je denkt, ik weet het, maar ja, toch, zoek mezelf uit, oké? Dat is zoiets als, ja, ik heb geen tijd hierin. Ik ken je niet. En jij hebt een issue, een probleem. Ja, je moet het zelf weten. Dus pas op jezelf, dames en heren. Namaste.